Hallo Daniel. Hi. Wat is het verschil tussen een droog toilet en een normaal toilet? Het bijzondere is dat deze toiletten helemaal geen water gebruiken, ook geen chemie. En puur op basis van lucht drogen en toiletmateriaal verwerken. Oké. Je hebt hier al 3 toiletten uitgesteld. Wat zijn de onderlinge verschillen? Dat wou ik even vertellen. Graag. Dit is het model, het startmodel, als ik het zo mag zeggen. Dat is onze draagbare, onze portable. Hier heb je, alles komt hier in één emmer terecht, samen. Daar doe je wat houtsnippers bij, houtkrullen bij. En alles komt daarin terecht. Deze heeft voor de rest niks nodig. Geen ventilatie, geen afvoer, niks. En na verloop van tijd kun je de deksel op de emmer doen. Haal je het eruit, breng je naar de compost open en een schone emmer gaat ervoor in de plaats. Het tweede model lijkt heel sterk op de eerste, maar dit heet de cabin. Die heeft wel urinescheiding, dus het natte wordt apart afgevoerd en alleen het droge, poep en papier, blijft achter. En er zit een ventilatie in, dus hij zuigt ook alle luchtjes af. Dus dat is een fris toilet en het zorgt ervoor dat je veel minder vaak de emmer moet wisselen. Als hier 2 mensen gebruik van maken, is het ongeveer zo 1 keer in de maand. En uiteindelijk het laatste model is de villa. Lijkt heel sterk op de cabin. Heeft hetzelfde van urinescheiding het drogen. Heeft een eigen ventilatiesysteem, maar het belangrijkste is, hij heeft een klep. Dus je ziet niks, je ruikt niks van de inhoud als je komt bezoeken. Pas als je gaat zitten, gaat hij open en dan doe je je ding. Ben je klaar, sluit hij automatisch. Je ruikt niks, je ziet niks en je bent klaar. Ook met dit toilet is het zo, van met z'n tweetjes ongeveer 1 keer in de maand kun je met een emmer doen. En dan doe je de deksel erop en haal je hem er zo uit. Dat zijn de 3 verschillen van de belangrijkste droogtoiletten. Oké, en als mensen belangstelling hebben? Even naar de website separate.nl of ecosafe.com. Dankjewel. Dank je.